En wie een favoriet hoofdstuk, hè, hebben we iets gezegd. Want het is een heel groot boek om heel een dal voor te lezen. Oh, zit op de camera. Dus we lezen even een hoofdstukje van. Midden in de nacht. Midden in de nacht. Midden in de nacht. Tije lijkt op bed. Maar hij slipt net. Hoe zil dat ik? Hoe kist nou sliepen als de safvolle is om hoe nij te tinken? Want van morgen af wordt alles oors. Dan wen het er in een oorhoes, in een oorplak, in een Steed. stad. Na de simmervakantie moet de Dennis een oren squallen, want hij krijgt overwerk. Daarom verhuizen ze. En men had nou ek een bangen. IJs is er hielendal niet wat hetzelfde bleef, betinkt Tije. Ja, hij zelfs. Misschien. Dat wist net. Misschien wordt er zelfs niet een ek wel een heel jonkje. Als er maar net zo'n jonkje wordt, dat net in met bladje wil. Zijn vreun je zal er heel bot missen. Kist op een oren squallen wil weer naar je vreun, meidje, zei mem. Ja, denkt Tije. Echt net. Een vreun kist net, meidje. Een vreun is geen tekening. Een vreun kist net vinden. Nou, een vreun kist vinden als het geluk hast. Ja, dat is een stukje Tije. Ja. Wie vindt hem echt heel leuk. Dus, Dit is steeds hetzelfde hoofdstuk. ja, dit is echt een heel leuk boek voor jeugd van 6, zo'n 8 jaar. Vooral voor jongens, denk ik. Ik wil voor vankers leuk, maar ja, wij zijn een fan van dit boek. Wij vinden elke jongen met mij heel veel willen naar Bob om met een stukje te lezen. Ja, hè? Ja.